Meer dan 800 nesten van de IKE-processiegroep waren alroene hier uit de Bjem verwijderen door het bestrijdingsbedrijf Timmerman. Is de roep in het zuiden en midden van ons land al een pleeg, stadig gewoon kroept het besje, hield dit meer naar het noorden op. De Friese gemeenten hadden om mij koor en in gearwerking met provincie en GGD een speciale werkgroep opzet die de IKE-processiegroep bestrijden had. Als we niks doen, dan wordt het sowieso een probleem. Dat hebben we in Brabant en in Overijssel gezien. Dus afstemming is wel noodzakelijk om een gezamenlijke aanpak, samen werken zeg maar, en samen van elkaar, ook met elkaar leren hoe de aanpak te doen. Ingrijpen is noodzakelijk, maar net alleen de Bjemmen had van de roep te leiden. De roep kan namelijk zijn hierkes meer dan 700.000 per exemplaar op meesken en bisten afschieten. De bestrijders doen haar werk dan ook in speciale pakken. Die rupsen die hebben allemaal brandharen bij zich en die stoten ze af, die schieten ze af zeg maar. En die jongens moeten goed beschermd zijn tegen die brandharen. Want wat kunnen die brandharen veroorzaken? Nou, brandwonden op de huid, maar ook infectie aan de luchtwegen, last van de ogen. Dat soort dingen kunnen allemaal tevoorschijn komen. De Friese werkgroep ziet nog nieuwe methodes om de roep te bestrijden. Zo zullen bij gelijks loknesten in de Bjemmen opgehangen worden. Alles nevens strak strategisch plan. Want nevens de werkgroep liep het roepenbestrijding hield het meer op oorlog. Ja, dat klopt. We hebben eigenlijk een strategisch plan opgesteld om vallen op te hangen. Om de mannelijke vlinders te vangen. We stemmen dat allemaal op elkaar af, ook in Friesland, maar ook samen met Drenthe en met Steenwijkerland. Noordoostpolder is ook aangesloten sinds kort. Dus met z'n allen kunnen we dat echt aanpakken.